Floriade denk, dan denk ik aan financiële debakels vooral. Dingen die niet zo uitgepakt zien als dat ze uit hadden moeten pakken. Beloftes die niet zijn nagekomen. Maar, goedemiddag. Ik wil dat toch niet zeggen? Nou, sterker nog, Ja, ik dacht al, je zult er wel voorkomen. voor het beurtje. Ja, Ja, en je hebt zelfs het bloemenkleedje aan. ook dat hoort erbij hoor. Een klein Floriade. Ja. Maar wie komt dat beurtje bij jou in de tuin? Ik was 13 juni jarig Ja, en de kinderen van mijn partner ja. die hadden een leuk idee. Ik zie altijd naar de Floriade geweest, tot heden toe. Maar er weer zoveel gesloopt, dus ik nam elke keer balkjes met. En die staan er hier van voorjaar tot nou. Net is die Rebecca's, die zien er ook allemaal van. Anders waren ze al allemaal weg geweest. Dus zodoende hebben ze mij hier gebombardeerd tot kleine Floriade. Dus ziet je eigenlijk ook een soort van Floriade-directeur. Ja, van dit hefje, ja. En dan gaat je dan door met de voetelfiets naartoe? Met de elektrische fiets? Ja. Ja. En ziet je er ook toen geweest, toen de echte Floriade? Toen de echte Floriade er was en dan zijn we geregeld nog wezen kijken. Maar toen viel me op dat er geslopen weer. Ja. En dat de tunnel weg was, we onder durken slopen. Met de bomen allemaal, grote bergen waren door. Met allemaal bloemen erop. Die zijn allemaal weg. En dan zou ik er nog links en rechts tussen de struik in staan, daar waren ze ook bezig. En die heb ik er allemaal uitgehaald. En dan heb ik ze hier gepot. Want dus die weten ook door, die nou nog in de knop staan. Welke? Deze. Die. Oh, deze. Ja, ik weet begot niet hoe ze noemen, die. En dan heb ik hier weer een paar neeën erbij. En ja, die zijn nou aan het verdruigen. Maar de insecten zien er blij mee, zie ik. Ja, ik heb hier heel wat verschillende soorten zitten van qua bijen en hommels. Die komen er allemaal op af. Ik zal u zeggen, ik ben laatst aan, ben ik ook nog over het Floriade-terrein gereden. En dat doet me dan toch wel een beetje pijn. Zeker weten. Het was zo mooi. Het was zo mooi. Ja, en nou gaan ze eerst hoe heet dat, met de voetballen. Ja, de voetgolf is al weg. Dat is er weg, Stuttgart, een groot gebouw eigenlijk, zal ik maar zeggen. En nou willen ze er nog een groter gaan zetten. Waar een grote beeld was met waar je achter naar die koepel ging eigenlijk. Dat werd ook volgebouwd. Ja, en dat vind ik toch echt heel jammer. En ik zie blij dat ik er heel wat van gered heb. Wie is jouw naam? Mariet. Mariet. Bijna Margriet, hè? Ja, die geen mist. Ja. Ja. Mariet, ik weet niet of dat de gast dan zo links en rechts wat knulletjes meegenomen, zo door de jaren heen. Ja. Ik doe dat waar de mensen voorbij komen en dan zeg ik, de lieveneer werd mij niet te wonen. Ik doe dat zo, ik heb schupje bij mij. Ja, dan staan ze tot te lachen gelijk hadden, zeggen ze dan. En dan, ja, want er werd nooit wat er überhaupt nog van overbleef. Nee, er is zoveel weg, dat doet mijn hartje pijn. Want ik zie echt een tuinfreak. Want toen ik hier wel woonde, dan had ik door een dikke 1500 vierkante meter tuin. Dus ik had me gans alleen. En zit je via onze huidige partner in Kasselen terechtgekomen? Ja, nou een paar jaar. Want mijn mens is in 2003 gestorven. Eind 2004 zie ik verhuisd naar Broekhuizenvorst. Ja. En van Broekhuizenvorst uit zie ik hier gekomen. Oh, met je hoogte vlinder. Ja. We hebben 4 dagen achter het huis hebben wij de koninginnenpage gehad. Nee. Zo'n grote. En een witte met zwartig en een gans geldzig met kleuren. Zo mooi. Ik heb maar eens in het jaar komt dat bij mij achter het huis. Maar ieder jaar al? Elk jaar. Je kunt dan altijd even goeiedag zeggen. Heb je er een foto van gemaakt? Al ooit?
Ja, maar dus heb ik echt in de fotoalbum zitten, maar ik weet niet hoe. Dan moeten we nog, Mariet, kom heel even mee, want er stond nog iets onder en dat koos ik net niet. Even kijken. Oh, zo, ja. Dat is de Ja, dat hoofdsponsor. hoofdsponsor van de Floriade 2012. Is dat al wel haast 10 jaar Ja, geleden? dat is 10 jaar geleden. Ja. Hoe druk ben je dan geweest, Mariet? Ik zie daar bij de Floriade, toen die open was, zien we daar zeker 3 keer weer geweest. En aan de rand zien we er altijd wezen fietsen. Dat was mooi voor te fietsen, kost je Is daar nog nog wat steeds. pakken Ik heb nog eigenlijk. steeds moeite. Ja, maar aan de hand toen ik daar kwam, dan was ik een tijd niet daar geweest en dan ging ik daar weer heen. En ik was gewoon beroerd geweest en ik zei, mam, lieve goeie God, moet je toch zien, hebben ze mij toch zoveel vernield. En er stond zo'n grote, hoe je te zeggen, de koningskroon. Dat is een soort zijn, iets zwaar is. Er staan ook in veel tuinen. Die zien zo hoog, maar die bloemen die eraan gaan hangen, die gaan in een kroon omleeg. Nou weet ik niet Oh meer ja. En dan kan ik niet meer op de naam komen, maar in ieder geval. Is dat En niet dat de trompet... een koning en nog iets is het. Oh, oké. Koninginnenlelie of zoiets, ik weet niet precies. Maar de hessen niet... Nee, dat heb ik niet. Daar heb ik spietsat van. Dat ze dit toen niet... Ja. En dan heb ik vorig jaar nog metgenomen. Dan hadden ze al zand opgekiept en dan stond er nog eens- de lange hee? Ja, dat noemen ze vuurwerk. Ja, met een beetje fantasie. Zoals ze mij doorgezet hadden. En toen hadden ze er allemaal grond in gekiept. En er kwam er zo zo'n scheutje uit. Ik dacht, dan moet ik er toch wel uit hebben. Schupje uit de tas gepakt. En hij is nou aan de gang. Dus, Kent je nog andere mensen die hetzelfde doen als die? Of hebben gedaan? Of, want volgens mij ben ze redelijk uniek. ik zie altijd, ik zeg altijd liever hier waar me niet te wonen. En ik had in de openbaar. Want dan zat als je gaat fietsen, ook aan de kant van de weg, dan of al de zondelelietje van Dalen of in die sneeklukjes. Nou, en dan heb ik het schupje bij me en pak je er wel wat uit. Hey, en die liefde voor natuur, Mariet? Dat heb ik altijd gehad. Ja? Ja. Ik heb altijd zo intens van één klein schieding heb ik ontzettend veel genoten. En dat doe ik tot heen toe nog. Heb je dat van toen zo meegekregen? Of Nee. was er bij dicht toe ook altijd een grote hoofd met bloemen? Nee, er was maar een klein stukje, want bij ons thuis waren ze boer. En dan hadden we gewoon voor het huis een klein tuintje. En daarvoor kwamen ze met de tractor langs en aan de achterkant van het huis. Daar hadden we een paar buurm staan, kerstbuurm, en daar was een beetje gras gezaaid. Dat was alles. En die toes, die elk hoes, dat stond er wel? Nee, dat stond in Liesel, maar ik ben in Oostrum geboren. Wauw. In Geisteren, op de Geisterse weg. Als Goh. jij bij de kerk naar Geisteren toe gaat, Ja, en aan de linkerkant nog hier een boerderij liggen. richting Ostrom? Ja, van Oostrum naar Geisteren toe. Ja. De Geisterse weg en dan hadden we daar smederij Verslee. Dat deed je vroeger peer besloten. En door? En in die boerderij liep met een lange gevel aan de weg en daar zie ik geboren. En toen zijn we naar de Smacht gegaan. En daar hebben we gewoond. Er loopt nou de Nautenweg. Dat is al veel haltes gehad in die... 3 en toen zie ik nou wel gewoon de 4. Broekensvoort. 5 en nou dit is 6 en dit is nou definitief. Ja, hé. Hè? Ja, maar ik heb hier wat Want bekijks gehad. de klein Floriade kan ze niet meer meenemen. Hè? Nee, dat kan ik niet meer metnemen. Maar hier genieten er heel veel van. Ja? Want in verjaar is het allemaal het kleine. En, en als die weg zien, dan komen die rutteren. En nou is dit weer aan de gang. En dan in september, want die komen hier er alweer uit. Dat zien de anemonen en de Die ranonkels. hele kleintjes die eronder stonden. Ja, dat zijn de anemonen en de ranonkels. En die komen in september. Gaan die bloeien tot mei. Dus de hest wel... hier zit wel een plan achter, Mariet. Nou nee, Dus, niet?
Dus dat eigenlijk is het toevallig zo gekomen dat het ganse jaar door er wel iets bleut. Ja, Althans, daar, ganse daar, jaar. ja, daar zorg Maar- ik dat wel voor. Ja, ja. Daar zorg ik dat wel voor, maar... en dan de zonnehoeden. Nou, die zout haal ik er vanaf. Kan ik er iemand anders blij mee maken? Zal ik eens wat zeggen, Mariet? Ik vind... ja, ik vind dit gewoon een verademing. Als ze tegenwoordig kieksnoor en we komen door de ganse provincie, hè, van ja, de dichtgeklinkerde vuurtuintjes, worden een auto geparkeerd stiet en zo. Het doet niet mij pijn in de ogen en dan zie ik zoiets, ja, daar wist je toch vrolijk van. Mij betracht je de pin als ik dat zie.